Ik vond het een hele ontspannen bijeenkomst en heel plezierig, losjes, prima zo. Wat had de koning van het eiland meenemen? Wat voor informatie? Nou, we hebben een bezoek gebracht aan het zonnecollectorenpark hier. En hij is bijgepraat over de ontwikkeling hier op het gebied van energietransitie. We zijn vervolgens geweest naar de Juttershut in Holm. We hebben eerst de situatie uitgelegd wat wij hier allemaal beleefd hebben in januari. Wat voor impact dat had op Oost-Ameland en ook over het hele Waddengebied. En dat we het werelderfgoed dus wel aanwijzen kennen, maar dat we het niet goed beschermen kennen. En dat we zijn hulp met zijn invloed nodig hebben om de regelgeving met de containerschepen beter te regelen internationaal in Brussel. Je hoopt dat de koning mogelijk het verschil maken kan. Nou, laten we het hopen. Dat is toch wel het hoogste wat we hebben hier in Nederland. Dus het thema voor dit werkbezoek dat was samen doen. Nou, als je iets samen wil doen, dan moet je vooral op Ameland zijn, want hier gebeurt alles in samenhang met elkaar.